Afgelopen zaterdag was de eerste editie van de BNW-wandeltocht. Een select clubje liep deze 50 kilometer lange route. De dag begon vroeg. Om 6 uur 's ochtends werd vanaf het Schouwburgplein gestart met de wandeling. En na 38 kilometer was de laatste rustpauze bij Camping de Linde in Merselo. Hoe gaat het tot nu toe? Ja, u ziet het hè, ik sta er nog en nog redelijk fris en monter, dus het gaat goed. Nou, dit is voor mij de eerste keer dat ik 50 loop. Ik loop regelmatig 40 en het tempo is een beetje aan de hoge kant voor mij. Maar ik loop het wel uit, ik heb al 2 blaren gelopen, maar het zal wel gaan lukken. Het gaat prima, het is perfect wandelweer en we hebben nog steeds de hele groep compleet. We zijn vanmorgen met 27 fanatieke wandelaars gestart en we zitten nog steeds op 27, dus wij zijn als organisatie zeer content. Is het goed vol te houden ook? Ja hoor, het looptempo ligt prima, 5,9, 6 km per uur en iedereen kan bijhouden, dus het gaat helemaal goed. Vindt u het een mooie tocht? Het is een hele mooie tocht, ja. En dan je weet natuurlijk al wel dat Venray mooi is, maar als je er doorheen loopt, dan word je daar nog eens aangenaam mee geconfronteerd. Verrassingen in de tocht? Ja, mooie natuur en allemaal vriendelijke mensen aan de kant van de weg. En ja, het is ook prachtig weer, dus het zonnetje schijnt niet al te hard, het is lekker droog. Dus het is eigenlijk één grote verrassing. Heeft u van tevoren ook geoefend? Ja, ik heb een paar weken terug 40 gelopen. Ik heb dit jaar al 3 keer de 40 gelopen. En af en toe stukjes van 10 of zo. Dus ik heb wel regelmatig geoefend, maar die blaren, dat is iets van de laatste tijd. Ik weet niet hoe het komt. Het idee voor deze wandeltocht is ontstaan door de burgemeester en wethouder Lonen. Dat zeggen ze, nou dat is ook niet helemaal waar. Jaren geleden hebben Jan Lonen en ik een keer een voettochtje van Venray naar Sint-Oederode gelopen. En dat schijnt een inspiratie te zijn geweest om dit nu binnen Venray zelf te doen. Leuk idee. En op die manier kwam een gevarieerde route tot stand dat zich door alle dorpen van de gemeente Venray leidde. Ja, de tocht is zeer gevarieerd. We zitten grotendeels ook onverhard, echt door de moeder natuur. En dan weer stukken kilometers maken over het asfalt heen. En die afwisseling is eigenlijk ja, briljant. Dus iedereen is aan het genieten. En wandelend, het is uitdagend genoeg fysiek. En we hebben genoeg om te kijken, dus ja, super route. Toekomstdoel is Venray op de kaart te zetten voor wat betreft wandelen. We hebben hier een fantastische omgeving en een prima wandelnetwerk. En dat willen we eigenlijk verder uitbaten. Dit is een startschot daarvoor. En de toekomst, wat in ons hoofd speelt, wat we heel graag willen, is een meerdaagse wandeltocht. Wat niet alleen voor mensen uit Venray, maar uit verre omgeving aangegrepen wordt om verder voor te bereiden op de Nijmeegse Vierdaagse bijvoorbeeld. Meerdere afstanden over meerdere dagen door dit fantastisch gebied, dat is onze ambitie. Het zou een jaarlijkse traditie moeten worden, ja. Dat is, en nu zijn er dan een kleine 30 mensen die meedoen. Maar als er volgend jaar 10 keer zoveel zijn en het jaar daarop weer 10 keer zoveel, dan begint het er echt op te lijken. Na de rustpauze in Merselo werd de laatste etappe afgelegd die de wandelaars door onder andere de Kemkensberg, Testrik en de Ballonzeilbossen voerden. De laatste 12 kilometer eindigde iets na 4 op het Schouwburgplein, waar alle deelnemers die 10 uur eerder gestart waren, de tocht ook wisten te finishen. De tocht is nu geëindigd, wat vond je ervan? Ja, ik vond hem schitterend. Makkelijk? Ja, voor mij wel, want ik ben sowieso een lange afstandloper, dus voor mij was het een peulenschilletje. Maar ik vind hem echt super. Ja, het was leuk. Het was heel erg leuk. We hebben een leuke route gehad en ja, mooi initiatief. Dus ik denk dat dit zeker voor Venray, ja, zet het wel mooi op de kaart. Een mooie tocht. Wandel je vaker door Venray? Nee, ik zie dit als een training voor de Vierdaagse. En ik heb gemerkt dat ik nog wel wat dingen moet doen, ja. Dank je. En natuurlijk was er voor alle lopers een medaille als herinnering. Al is dat, volgens burgemeester Gielissen, niet het belangrijkste. Nou, gewoon een herinnering in het hoofd, hè? Dus een mooie terugblik. Het gaat om het idee dat je samen iets moois hebt meegemaakt. En er zijn heel veel foto's gemaakt. Ik zal er zelf ook een paar op Facebook en op Twitter zetten. En dat is ook al een mooie herinnering.